Bij het Wut Doeker denk je vanzelf aan een snorkel, zwempak. Maar dat is hier net zo. Deze doeker is een buis die het greppels met elkaar verbinden kan. Dit zorgt voor de trosstream van wetter. Ik slag de buis wetter op, dat bij droegersimmers handig is. Als je ook ziet, vroeger is het aangelegd als landgoed, dus met rabatten, met greppels. Dus je ziet al heel veel greppeltjes in het gebied waar eigenlijk water in zou moeten staan. Waar we dus geen water in zien staan. Als je het water pompt in het gebied en het kan zich verspreiden, dan zal dat ook ten goede komen van de bomen, de laanbomen. De steert van de BM is Striemin. Plaatselijk Belang Oranjewoud is al 4 jaar dwaande om een project op touw te zetten om het bos te redden. Zo hoop je dat dit werkt. En we willen zeggen dat die, vooral qua cultuurhistorie, want moest in die BM en die leen, die komen je net vanzelf, die hebben die adel hier aanplanten. Dus dat willen we eigenlijk behouden, want het is heel uniek voor Friesland en voor Oranjewoud. De onlees van de doeker is een pilot. Eerst wordt één buis online om te zien of het werkt. Als de BM rondom de doeker opvleuren, zal er meer pleegd worden. De resultaten binnen pas takken hier naar de simmer bekend. Het wetenschap denkt liep dat de test altijd helpen zal. Het is nooit voortschrijdend, omdat het ten goede komt aan de wetterberging en ten goede komt aan dit gebied. Dus, maar het blijft een pilot, dus je moet natuurlijk afwachten. Wat is de uitslag? Maar ik zou zeggen, kom oren hier nog een keer weer om en dan zullen we zien dat het slaat. Die lanen zijn heel kenmerkend, dus je kan het soort vergelijken als de nachtwacht. Het is heel waardevol, heel cultuurhistorisch en zoiets moeten we gewoon behouden, dus daar moeten we alles aan doen. De nachtwacht krijgt weer kleur. De nachtwacht krijgt weer kleur, ja. Ja, laten we het hopen dat dit ook weer wat kleur krijgt.